Hoi, ik ben Mirna, eigenaresse van Silk Heaven, oftewel de zijde-expert. Ik krijg vaak de vraag, wat is satijn en wat is zijde? Het komt vaak voor dat daar een misverstand over is. Satijn is namelijk geen materiaal. Het is een manier van weven, waardoor een soepelvallende, lichtglanzende, gladde stof ontstaat. Dat kan dus gemaakt zijn van katoen, van polyester of van echte zijde. Kijk daarom altijd in het waslabel om te kijken waar je mee te maken hebt. Het komt helaas vaak voor dat ook medewerkers in een winkel, zonder zich daar bewust van te zijn, niet de juiste kennis hebben en inderdaad zeggen dat een satijnen dekbedovertrek van zijde is. Dit zijn drie satijnwevingen. Deze is van 100% katoen. In het waslabel zie je dan staan 100% katoen. Het wordt ook wel katoensatijn genoemd, maar de satijn is dus altijd de manier van weven. Deze middelste is een mooie zijde, ook in satijnweving. Je ziet een subtiele glans en een natuurlijke uitstraling. Deze derde is een satijn van polyester. Polyester wordt gemaakt van aardolie. Het is een kunstvezel net zoals plastic. Deze heeft een vrij harde glans. Daar staat in het waslabel dan ook 100% polyester. Ik hoop dat ik je een beetje heb kunnen helpen. Mocht je vragen hebben of twijfel je of je te maken hebt met polyester, satijn, katoensatijn of echte zijde, stuur me dan een berichtje. Ik help je graag.